Een op de drie Surinaamse vrouwen is wel eens slachtoffer geworden van fysiek of seksueel geweld. Dat blijkt uit een onderzoek van de ministeries van Justitie en Politie en van Volksgezondheid. In samenwerking met de Inter-American Development Bank. Het doel van dit onderzoek is om beleid te maken om huiselijk geweld tegen te gaan. De Women Rights Center heeft een belangrijke rol gespeeld in dit onderzoek. Carla Bakboord presenteerde gisteren de bevindingen van het onderzoek en ging dieper in op de geweldstypen. Vrouwen worden ook blootgesteld aan andere vormen van geweld, dus beledigend en controlerend gedrag door hun partner in de vorm van emotionele, dus op zijn minst één keer in hun leven, dan gaat het om 35%, en maar ook economische mishandeling op zijn minst één keer in hun leven. U ziet er dus genoemd seksueel geweld. Fysiek geweld, emotioneel geweld, financieel geweld. Dat zien we ook terug in de wetbestrijding huiselijk geweld. Een belangrijke factor, dat je ziet dat tijdens de zwangerschap blijkt is fysiek partnergeweld van invloed is. 6% van de vrouwen die minstens één keer zwanger zijn geweest. Dus dat betekent tijdens hun zwangerschap dat daar ook geweld heeft plaatsgevonden. 36% melden dat het geweld verslechterde gedurende de tijd. De meerderheid van vrouwelijke slachtoffers van partnergeweld ervaart vaak geweld. En dat geldt zowel voor de afgelopen 12 maanden voorafgaand aan dit onderzoek, maar ook in hun levensduur. Bakboord ging ook in op de factoren die leiden tot het geweld tegen vrouwen. Eén daarvan is alcoholgebruik. Een belangrijke associatie tussen die factoren, zwanger zijn, huidige partners, type, dus hoe is die partner zelf. Leeftijd bij haar eerste huwelijk of samenwonen. Belangrijkste bron van inkomen. Leeftijd. Religie. Etniciteit. Maar ook gedwongen huwelijken. Dus dat vanuit de perceptie van het slachtoffer. Als je kijkt naar jeugdervaring is ook een associatie. Een geassocieerde factor. Zowel direct als getuige te zijn wordt geassocieerd met partnergeweld. Prevalentie. En het kan leiden tot dat je zelf slachtoffer wordt van partnergeweld. En die ervaren ook vaak meer ernstige vormen van geweld. Carla Bakboord van de Women Rights Center gisteren bij een presentatie over geweld tegen Surinaamse vrouwen. Een van de conclusies is dat zeker 1 op de 3 Surinaamse vrouwen wel een slachtoffer is geworden van geweld.